Verpleeghuis Nijbertilla in Drachten is onderdeel van zorginstelling Zuidoostzorg. In totaal werk je daar 1700 mensen, maar ze hebben op dit stuit net een soort vacatures. Zuidoostzorg heeft een heel groot aandeel oudere werknemers. Een ouder is 45 plus. En veel te weinig jongeren, maar 20% onder de 30. De komende 4 jaar gaat er om 15% van de werknemers met pensioen. Daarom wordt er nu al volop inzetten op onderwijs, zodat er aanstes geen te kwatten ontstaan. Kleren netjes. Ik vind het leuk om de zorg die kan bieden aan de cliënten, de warmte die kan bieden, de bewoners die dan heel blij zijn en dankbaar zijn. Dat is wat mij trekt in het vak. Ik zie het eigenlijk wel, het beeldvorming wat ik voor later heb over de toekomst, dat is wel echt in de zorg. Dus. Ja, en dan, als ik dan zou moeten verhuizen om aan een baan te komen, dan zij het zo. Om de te zorgen dat jonge werknemers net verhuizen, wil de zorginstelling ze nooit wel een chance nemen. Want zij zijn gemotiveerd, zij kennen het bedrijf en zijn goed opgeleid straks. En dan is het allermooiste dat wij hen een baan kunnen geven die ook ertoe doet en die een bepaalde omvang heeft. Om afstudeerde jongeren nu al een kans te aan, binnen dus extra miljoen nodig, zodat de oudere generatie begelijks wat minder werken kan. Die zullen dat ook wel willen als je 30, 35 jaar in de zorg hebt gewerkt. Onder zware omstandigheden, in nachtdiensten, met fysiek zwaar werk. Dan denk ik dat heel veel van onze collega's die laatste jaren best een beetje minder zouden willen werken. Waardoor de jongeren mooi kunnen instromen. We staan bij de kapper, mevrouw Hoornveld. Ja.